Ja, leuk, daar zijn we alweer met een nieuwe podcast voor Weltspraken. Laat gaan! Ja, hartstikke mooi dat je allemaal weer klaar zit. Dat gaat weer, hè. We hebben hier een nieuw onderwerp. En dat gaat deze keer al wat iedereen kan doen voor ons plat. Kijk, ik kom er wel zo aan en dan weet die leur inmiddels dat ik een beetje druk zit voor het plat en zo. En dat ik me daar fanatiek voor inzet en hard maken en zo. En dan denken ze, man, hartstikke mooi wat je doet. Maar denk je niet dat dat een beetje een verloren zaak is? En dan vraag ik altijd van, wat doe je dan ook voor het plat? Ja, niks. Maar weet je dan waar dat blijft? Ja, dat wist ze dan maar. Nou, waarom doe je niet wat dan? Ja, nee, maar heeft dat dan wel zin en zus en zo. En hele verontschuldigingen kreeg je dan en smoesjes eigenlijk. En ik denk juist, nee, oude gewoon met zijn handen vergaat, dan hoef ik me daar ook niet zo druk voor te maken. Ik kan gewoon met zijn handen gewoon die spraken blijven gebruiken en zorgen dat het gewoon nog bestaansrecht heeft. Dus dan hoef ik dat niet voor te vechten, dan is dat gewoon zo. Kijk, het is gewoon de kracht van de meerderheid. Als wie misschien dan gewoon de schulden eronder zet en het gewoon in het dagelijkse leven gebruikt, dan is er niks aan de halen. En dat is eigenlijk hoe ik het vandaag over heb. Wat kunnen we nou eigenlijk misschien al doen voor die spraken? Well, kijk, het kan niet afhangen van een stel grieze kuppen die het één keer in de maand bij elkaar komt en dan een kumpje koffie drinkt en och, wat heeft dan een mooie naam gehad. Dat redt de spraken niet, want dan mis je een heel bult leur met en een hele bult praktische toepassingen. Want die zit bij elkaar en die keuvelt een beetje en die schrijft een verhaaltje of een gedichtje naar de Ringse vuur. Hartstikke mooi, moet ook zo weer, maar dat vindt geen afsluiting bij de jonge burger. En ik denk dat dat het voornaamste is. Dat we gewoon zorgen dat die jonge burger dat blijft kunnen. Maar hoe kan je dat nou doen? Nou, het is al nadendag en hier zit minder 3 cent, maar zo te zeggen. Ten eerste wat we kunnen doen is het van kindsbeen af aan gewoon met de kinderen. Dus dan hoeft ze er helemaal niet over na te denken of dat wel normaal is of niet. Want dan is dat gewoon normaal. Hij het gewoon dood. Dan is dat gewoon zo. Ik bedoel, wie wordt nu met Holland zo bevoed? En dat is dan ook heel normaal. Maar zo kan je ook gewoon Hollands en plat naast elkaar gebruiken. En dat is dan ook heel normaal. Heeft ook nog vuurdeel, maar dat is weer een andere podcast weer. Voor de gezondheid van de hartstikke, van de kinderen en zo, voor de flexibiliteit en dat soort dingen. Maar nou, dat is ten eerste wat je kan doen. En ten tweede is het gewoon in het dagelijkse leven gewoon gebruiken. Dus niet denken van, goh, dit is wel een hele deftige situatie. Misschien moet ik hier wel Hollands kunnen. Plat kan ook deftig zijn. Dan kun je het opdalen. En daar maak ik ook geen bal uit in wat voor een omstandigheid hij ziet. Het geeft gewoon, dat klopt, het geeft een ander gevoel uit platkeert. Ik zie er juist heel slim van, nou, niet zo moeilijk mijn doen met elkaar. Ik denk dat het een gedistingeerde omstandigheid is. Maar waarom zal plat niet gedistingeerd kunnen worden? Kijk, als je meent van nee, dan geeft dat dan aan hoe ver die sprake voort is. Want van vroeger was het juist een hele deftige sprake. En er zit hele onderzoeken naar de west, zelfs met de vraag waarom of plat zoveel woorden had. Nou, dat was juist omdat het zo deftig was en dat het heel omslachtig en gedreigd van allerlei dingen proberen onder woorden te brengen voor verschillende situaties. Dus wie men dat gewoon zoveel mogelijk gebruiken. Dat kun je op dalen. Op straten, in winkel, op scholen, in de media. Zingen ze nog zoiets, ja, in één keer is er een camera rond een snuffert kring de druk met een vraag van zo, wat vind je hiervan? Dan meen je allemaal in één keer dat we in het Hollands begint te turtelen. Terwijl ze dat helemaal niet vraagt. Maar ja, nee, maar dat is dan netjes. Ja, hoezo is dat netjes? Het is toch volle net dat je gewoon hoe je Engels spraken man kan je. Dat is van beide kanten netjes. Maar op de een of andere manier vindt Leur altijd dat hoe Engels spraken zomaar in één keer aan de kanten moet komen. Terwijl dat helemaal niet kan. Want hij altijd zo kan je, dan heb je gewoon een zwaar accent in uw Hollands. En nou, wat dan ook weer niet lik. Dus wat hij leert, dat je erop staat terwijl hij slecht Hollands kan je, of dat je erop staat dat je goed plat kan je, denk ik dan. Dus ik vind, ze vraagt me nooit, maar als dat was zo wen, dan zal ik dat natuurlijk gewoon doen. En ten derde, wat ze weer allemaal kunnen doen, voor de plat, is het zoveel mogelijk schreeuwen. Door appjes naar elkaar, door berichtjes, e-mails, allerlei toestanden. Ik zal toen nog meer vertellen. Ik zit er bij een lokale bank en ik ga een vraag aanzouden. Ik weet niet meer hoe houden, maar ik dacht eens een keer, laat eens een keer een brief in het Hollands sturen. Maar ze kennen me een beetje. Prompt kreeg ik een berichtje terug van, hey, moet je geen plaats schreeuwen?
Dus zit die tijd schreef ik gewoon plat naar de banken. En daar zit lui die dat ook mooi vindt. En daar zit ook maar gewoon een lui. Uit de buurt, dit dat gewoon prachtig vindt. Dus probeer dat gewoon een keer. Het moet kunnen. En het is 2018 die sprake is als C96 erkend als regionale meerderheidssprake. En de EU meent dat we dat zoveel mogelijk moeten gebruiken. Ik kan je en kwaken al wat je van de EU vindt. Maar één ding heb ze wel gelijk aan. En dat is dat culturele verscheidenheid gewoon moet blijven. Dat er niks slims met is. En zelfs dat je er gewoon helemaal niks aan kan doen. Want leuzen het altijd proberen om zich van een andere groep af te zetten. Dus schreeuw een berichtje naar de banken in plaats. Zorg dat je zoveel mogelijk in plaats de hulp kunt worden. En als maar vaker genoeg protesteert, dan geeft de regering vanzelf wel een keer met. Of dan geeft het grote denken oude plat, wordt vanzelf positiever. En dan wordt het vanzelf duidelijk dat het inderdaad nog steeds levensvatbaar is. En nou daar gewoon misschien dan achteraan kunt. Dus 3 dingen wat je kunt doen voor het plat. Kan je dus zoveel mogelijk met de kinderen. Gebruik dus zoveel mogelijk in het dagelijkse leven, op uw werk, in de klasse, op scholen, in de media of gewoon op straten. In het verenigingsleven is het nog maar redelijk gebruikelijk. Op een bouw ook wel, maar misschien op kantoor kan het ook wel een keer gebruikt worden. Het is zelfs de internationale handelssprake. Heel nog wel een keer een andere podcast over. Maar kan je dit gebruiken zoveel mogelijk? Kan je het met de wichter? Zorg dat ze het normaal vindt dat je plat met ze kunt. Want dan vindt ze het ook normaal om het zelf te kunnen. En schreeuw het zoveel mogelijk. Kijk, en schreeuwen, dat is natuurlijk lastig. Sommigen die zeggen van, ik kan het niet schreeuwen. Of als ik het schreeuw, kan ik het niet lezen. Nee, dat klopt. Je hebt het op de scholen nooit geleerd. Er kan nog veranderingen komen, maar dat gaan we nog metmaken. Maar op de scholen leer je alleen maar Hollands schreeuwen. En lezen. Weet je nog dat je in groep 3 voor de eerste keer met zo'n beukenvuur moest zitten en dat je zo ene verenigde letters en de woordjes met nan moest opdreunen en dan ene verenigde kreeg je allemaal in de buurt een bladzijde vuur te lezen. En zo oefen je woordherkenning in het Hollands. En die oefening heel in het plat nooit had. 0. Nog geen minuten. Dus geen wonder dat leuk niks lezen. Maar van de andere kant, als je het nooit laat zien, dan kun je het ook nooit leren. Dus als je het zoveel mogelijk schreeuwt, dan druk je het een ander gewoon met de neus op de feiten van deze sprake is er nog niet eenmaal. Dan moet je gewoon, als ik wil u wat belangrijks vertellen en ik kies ervoor om dat in deze sprake te doen, dan moet je zorgen dat je dat kunt lezen. Dus dan moet je maar iets meer moeite voor doen. En in lessen, hoe meer je daarmee oefent, hoe makkelijker het gaat. Dus eigenlijk is het heel simpel. Hetzelfde geldt voor schreeuwen. Ja, maar er is geen vaste schrijfwijze voor. Nou, ik kan u vertellen, dan is er wel. Maar er zitten zelfs meerdere van. Maar geen mensen hult er zich aan. Omdat maar één wie ziet. En allemaal vind je dat onze ene manier van kan nog net iets beter is. En dat op de een of andere manier met krieltjes op papier toch duidelijk dalen schreeuwen moet worden. En het kan inderdaad een bult street opleven, de manier waarbij je schreeuwt. Maar ook dat moet je gewoon maar oefenen. Kijk wel op school, als je Hollands leert, er wordt gewoon vuur koud. Dit wordt me zo schreeuwen. En als je het verkeerd doet, dan krijg je minpunten. Maar wie plat is dat niet? En dan, wie begint pas met plat te schreeuwen, al helemaal overtuigd zie dat het helemaal zo moet in het Hollands. Maar dat werkt niet veel plat. Dus wat we dus eigenlijk moeten doen, is zorgen dat het op school komt. En dat de ene wijze van schreeuwen de wichter ingeprent wordt. En dat klinkt heel gek, maar dat is hoe allemaal durens in de rol in onze eigen kindertijd. Met Hollands. Waarom zou dat niet voor het plat doen? En dan kun je zeggen van ja, dat is slecht voor de ontwikkeling van de weg. Daar moet je met mij helemaal niet mee aankomen. Want er is al wel 100 keer aan het turnt dat helemaal niet zo is. En dat het hartstikke gezond is als een weg in toesplat leert en op de school Hollands. Dus, of aanzummen. Maak allemaal niet uit. Zorg dat je de machine achteraan hoort. Kan je dit zoveel mogelijk, schreeuw dit zoveel mogelijk en gebruik dit woord kan. Dus, drink dit niet op. Dat wil ik even vooropstellen. Je moet het niet opdringen, want dat wordt vervelend. Als een ander het echt niet versteert, oké. Maar, ja, ze zeggen altijd, plat als het kan, Hollands het moet. Maar,
in de praktijk is het vaker zo dat lui heel snel meent dat Hollands moet. En dat is niet zo. Je kunt het eerst proberen. Probeer het eerst. Eerst plat proberen en dan pas Hollands, als het echt niet wil. Dan wil ik er gerne bij laten. Daar zit minder drees in, om maar zo te zeggen. Heb je zelf ideeën voor deze rubriek, voor deze podcast, voor deze uitzending, voor deze kwakerieën? Laat het ons weten op weltspraken@gmail.com. Dat was hem maar weer. Ik zal zeggen, door het heen gaan, laat het een podcast en ajo!